E para mim, slide solamente é parte de wettelijke tekst. Prosseguir para editores, que é o mais importante, tá que o mês entregue conforme a lei, eu tenho que entregar em temporada stipula, que tá dus 2 lunas de tempo que o mês entregue. E o passe a petição para formulier e também para explicação via drh.gov. En dan nos pas afspraak en dan também nos por hasi diferente berekening pabo para por tomar boa decisão. Hobby biata bisa o salário da biata com 10% per kiko etanificar realmente den bo premies den tudo isso não. Essa aqui não tá explicação que nós mesmo dona. E seguinte slide tá mostra que botin minimal 10 anos, pero botin ko bij mas, dus botin maximo que bopo haya na uitkering ta 36 luna. Dus se botin laganos bisa de 5 anos de serviço, também é 36 luna botan haya de uitkering. Dus zij nos te berekenen pabo a base de tabelke, e tabelke te poni den lei também, dus nota algo que ontwikkelen wo, zet tabel que aia sa waro aplica. O seguinte te mostra que op een te toma BVVD, dus bijzondere vrijstelling van dienst zonder behoud van inkomen, per qualquer motivo of huta, dus wat de lang ons bisa 3 aia BVVD pa bo abai biba rato na Hollanda, en de periode een nota conta, dus leidt papje die onafgebroken diensttijd. Maar de 20 aia, dus bo missen die bo onafgebroken diensttijd. De 10 aia, we missen die onafgebroken diensttijd. Als je een afgebroken diensttijd, bijvoorbeeld orba comisa traga, je moet in 2 aia, kubo akita vertrabouw, weet ik veel, pahaya you of algo assim, en toen is zij nota conta. Dus zij de 36 luna en ons te berekenen BVVD in Anayora. Lo que é importante é a quantidade de inkomen que você durante a looptijd. Dus ik probeer dus 2 lunas na botai 90% de laatst genoten inkomen, maandinkomen. E depois você a seguinte dus 2 lunas 80 e depois você seguir com 70%. A pergunta tá também Kiko tá maandinkomen. En maandinkomen, naturalmente, é taponi de lei que bedrag que bota haja na luna voorafgaand aan die waarin de dag waarop de dienstbetrekking met het land eindigde. Dus je bota baha 1 september, dus inkomen que bota haja na augustus e seita e sunku ta conta. Kiko tour ta haja durante looptijd, tá, por exemplo, bijvoorbeeld uitkering também wat haya, pero naturalmente pro rata berekend, dus 90%, 80%, 70%, bekende toelagen se wat haya volledig. E também wat haya voorjaar, najaars e reparatietoeslag, também wat haya a base de pro rata berekening. Door que ambtenaar of sunko apidi evert, de ambtenaar pofidi evert, por bij ontslag, é significa que o mês que paga bo AOV e AZV premie, dat doen toeslag para cover isso. Para não vai mais gasto durante a looptijd vanwege de dienstverbandverbreking. Dus te berekenen loop ik de werkgeverspremie, de werknemerspremie, naturalmente o mês te paga, maar is zij te doen een toeslag de moment inkomen para de salario para luna, en dus zij landmeester kite para paga AZV of SVB. Lo que nota haya, daar zie je een persoonlijke uitkering of een persoonlijke toelage. Aqui não, tem quantidade de toelage of persoonlijke toelage met een bisa onderzoek por explicar ora, por exemplo, gente que traga na explosieven, dan ta haya een explosieven toelage. Maar kijk hoe ze dan traga na el lugar de de canachito of zoiets, maar in ieder geval, ora ik koos ta rementa, en toen eting hopi lichamelijke last de gele, en toen is zij dan haya een toeslag, pero também para durante a periode que não tem que controlar clapje dan também, dan haya een toelage chiquito, mas não tocara com 200 florine para luna, en toen is zij dan nota conta
pa etulagen. Zit je heen kuta traga bijvoorbeeld honden geleiders, dus kachonan kuta snuif naar aeropuerto toelagen nota conta. Dus er zijn aan de persoonlijke en aan de functie gebonden toelagen. Er zijn aan nota conta. Voor de rest aanspraken naast die uitkeringen dan kom ik weer mencionar. Se durante e 3 anos, máximo que você vai evento, você cumpre 25, 30, 35 of 40 anos de serviço, você vai a gratificatie também. Claro, essa é a base de eluna que você vai você vai dus mensen tá se vai na eluna você vai na número 7 durante o evento uitkering en um budget é isso inkomen você vai como maand uitkering. Naturalmente noting ontkennen die toelagen, zoals een waarnemingstoelage of zo, dus per maand inkomen, dus is zij nota conta junto com ne. Pas op je bij te pensen, no, tempo met wat tragen, met dat een waarnemingstoelage, pas met de chef van dienst caminda. No, eta het moment que bahasi is zij nog te bewa kiko na inkomend botini, en to inkomen no porta ku enig toelage, pas over ze benota tragen, benopo haya een toelage verbonden aan je functie. Door te pagen AZV-premie, dus betekent dat je toeslag en geneeskundige keuring queda válido e está 100% coverage e não para motivo que você tem 80% por exemplo, então você tem 80% de coverage, você tem 100% de coverage. O que é importante também é pensioenopbouw. E pensioenopbouw está com anche você tem 80, 90 of 70% de uitkering, tá queda een toelage para pagar bo pensioenpremie naar 100%. Dus bo pensioenopbouw te queda volledig tellen voor je pensioen bij orge bota baiko pensioen. Dus het 3 anos nem tá conta para o pensioenopbouw. Bota acaba o dienstverband, pero het 3 anos nem tá sigue conta que cabe por exemplo com 23 anos, pero het 3 anos nem tá conta para o chega 26 anos, hora que o chega o pensioen datum. Também que durante a looptijd a pessoa pode falecer, então esta haya sua overlijdingsuitkering. Kuta het 3.750 gelijk naar zo'n die ambtenaar. Je moet dan 3 maanden maand inkomen. Kuta lokaal een ambtenaar actief wordt met de haya. Het haya 3 maanden 11 uitkering. Lo único que ambtenaar actief is een nota actief durante uitkering nota haya. Dat is vakantiedagen bijvoorbeeld. Zo vakantiedagen, ATV-dagen of overtime en dat soort dingen. En zij zullen het worden pagar para motivo in nota activo, dus in nota bouw op vakantie. Ook het importante, hoop je ambtenaar dat het toekomst dan wordt en toen aan bij biba voor en toen is zij significa dat wordt schrijf uit en toen oren benut in recht arriba AOV of AZV coverage, dus no mister paga e toelage uit een poco. Hoop je ambtenaar te bisa na berma bij biba met die rechter budget doen name na plaka. Nou, plaka dat bedoelt bij coverage die de tegemoetkoming die AOV of AWW. Bonotinele, dus bonota je toelage uit een poco. Oké, lo que claro ten opzichte die actieve ambtenaar wordt ambtenaar nota haaien, ta bevordering, bijvoorbeeld de actieve dienst, dus benopo bouw op anciëniteit, bouw een bevordering, benopo functionaar, bouw beoordeling, dus ze zei tampoco benota haaien. Niet een periodieke verhoging, en tampoco claro vakantiedagen, dan niet ATV-dagen. Dus ze zei het in te maken, dus naturalmente, que benota de actieve dienst, benota bouw op anciëniteit, en naturalmente benota bouw op vakantiedagen. Lo que é importante tá que durante dus wat hij bijvoorbeeld een keer in maximum 3 anos en tot den leidt op een terugkeerverbod. Het terugkeerverbod in te maken com basale verdienst en tot bieden ze tomava DVO, laat me poner assim. En tot is hij den lei het prohibir.
Het prohibir no solamente para dentro den land, den ambtelijk apparaat, maar den differente entidades que ele te prohibir para é ambtenaar dentro. So se não botar do nenhum vet, depois botar do meio den dienst en tu botar pagar dobel. En ze zei te maken com no trabalho e personeelskosten tampouco. Dus eta dus in looptijd, se bahaya bijvoorbeeld 3 anos, en te ora 5 anos daarna, bono mag die drinta den serviço de país Aruba. E diensten dan, den eleito waren mencionar met name, dus aqui não vamos então com par de não, como não mag die drinta den dienst de SVB, VKB, Centrale Bank, CLMAR, tudo isso não. Ja, é ponto de preocupação se para mim, porque não tu caminho nós vamos controlar se em verdade e gente adrenta vai trabalhar bijvoorbeeld na FCCA. Dus dan word ik nog eens bijzonder door stichtingen aan of entiteiten die carbon gente que tava te trabalhar com Lantaruba e abai com vet, mas não mag dit mee in dienst, so senão é te bira dubbele betaling. Claro que é ambtenaar mag die trabalhar zit in private sector, pero no den dienst que gelinkt na of entiteit que gelinkt com ambtenaar. Com Lantaruba als organisatie. Als in de laatste punten taco e commissie, tinko beslist binnen 4 weken na ontvangst die verzoek, meester die over die het verzoek. Ten ora daar un poco ba motivo informação incompleto of advies die diensten incompleto of DRH mis bota haya asina overwhelming kandidaat, meneer ko apasa biaha pasa. Então nós não por atender que sei, então ora não por tomar uma decisão ainda em 4 weken e é hora te manda é ambtenaar of is um api die verzoek carta para bisele com desculpa para nós lo toma 4 semanas mais para tomar uma decisão. Lo que é muito importante e aqui nós há diferentes casos de corte que é o único motivo não que por wijs af verzoek. Den elei het op een kubono minister toekenning, no mag die ding de continuïteit van een behoorlijke dienstverlening van de dienst onevenredig mag schaden. Er zei dat orakel sprake van negatieve kwalitatieve gevolgen of negatieve kwantitatieve gevolgen voor de bezetting van de dienst. Ora te papi die negatieve kwalitatieve gevolgen, is het significa que aan die kader, aan de HBO of hoger, eigenlijk nog mag niet gaan omvat. Is het ook het arbisa. Dus henen dat een academische opleiding, dat draagt een academische functie, een WO-functie als achtergrond, is zij nog mag niet gaan. Ao den passado sim, estava tem alguma uitzondering. Se a pessoa, por exemplo, está assim malo, que está bastante malo, que está traga. Dus agora, vou por compreender que é mister by. Passo se não, quase vou visitar morrer na Pietra Bow. Não estava tem caso não, que gente tem 61 anos, 62 anos, tem câncer, toch na mister bem traga, of na AO. E ora wordt een commissie toma zeg maar flexibele toekenning, een flexibele beoordeling voor laga e persona na aqui bij. Por bien tata me conota een academische opleiding, pero eta un MBO niveau, pero eta sina specialistisch opgeleid, ku zij tame ta un caso, ku bo por wijze af. Mino po pensa hoor ik hier, por exemplo, que trabalha na kustwacht, que hij een opleiding para trabalhar in boto die kustwacht, en ze zei dat een specialistische functie, en ze zei dat met porta motivo que por wijze af. Kiko dat overweging que toma é hora tá quanto gente tem assim aí tá trabalhando. Botava tem tá trabalha, então ela pede, pero ainda tem 4 tá queda. Então é hora se diensthoofd bisa não sei populaga bij, então sei por hora é toekenning. E sei tá é parte de quantitatieve gevolgen. Dus no momento que tem 3 boden de dienst, bueno, eu não vou imaginar dienst que tem 3 boden, mas se tem 3 boden, então 2 die não pede, te queda 1. Então é hora vou bisa tá bom, lá que vai. Er zijn een aantal typen die overwegingen aan dat is parte die negatieve, kwalitatieve of kwantitatieve gevolgen.
Bijna als laatste in bezig komen. Ambtenaar bij naar een beoordelingscommissie. Dus tegen een beoordelingscommissie bij de bezwaar naar Elaar te doen zo'n uitspraak. En te ora lanta rubatinku atherina je of voor bij de bezwaar daarmee, de beroep daarmee. Het laatste aanking. Nós bezig com ons ambtenarenapparaat dat je gaande een punt de veroudering te basta, vergrijzing te basta haalde. De seguinte, se me não terá 3 a 4 anos, também tem pelo menos 450 a 500 ambtenaar também barra com pensioen. Então, essa é a bijvoorbeeld, se me não terá na 2025, de ano também tem 150 gente barra com pensioen. Als je hen nee keer bij iets eerder, ja, en toen heb je die woord, maar neko slide aqui te mostrar, wat je pide para bij, por exemplo, na september 2023, wat je 3 anos die woord, ja, en toen ora wat je chega na 2026, en toen ainda wat je een periode chiquito, dat is 65, maar het depende die leeftijd, para boak, que hora bopo bij ku woord. Dus als je een que tem 60 anos, então ik heb outro ano mês de januari, het coi 23, 24 e 25, terwijl que ora het haya gap de 26 com 27 para ik het zien inkomen para bij ku pensioen. Dus het type kone na provincie kan ons então nós aconsejana e também nós pedinang para atender ku APFA, que de overgangsregeling kunnen tinko atender. A seguinte slide mostra parte de overgangsregeling. A mesma pessoa, por exemplo, trabalha com 3 anos de então etiqueta com par de luna ou 6 luna de não chega para chegar a 65 anos. Dus agora botin com a overgangsregeling, então é importante para ambtenaar bij APFA para puntra com essa aqui te worden ingevuld. Dus als je een inkorting arriba op NPR, het een inkorting chiquito, die 6%, die moet bedrag chiquito, dus NPR was nog te bouwen op moet je toch. Pero se botar een inkorting arriba op PVL, zij ziet een inkorting basta grande. So, PVL, dat betaalt 70% die bo laatstgenoten inkomen. En toen zei dat algo, cada gente me por berekenen hoop je bon, nos por Judabo, pero botinho bij APFA para berekenen.